Zo'n de wisseling in de parcours binnen deze man haast net te verslaan. Gert Anne van der Bos, teken Ja. Istra en Daniel Yo. Istra. Doen maar even Best. stand van de Senior Gewoon West. thuis. Het vervangen Keertjes van de in. Ghanese volgens Pils Van der gesoepen. Bij, wat teken En doe? Istra had het parcours Niks. compleet maken. Na die stap Keertjes in, van wie ik der erbij. Bij een flinkertje invaller. Mooi. Arno Sneun in Dokkum hier volgens van de Maar, Bij een flinke Meivaller. Wie Hij woont bij zijn maten Rutmer van Maar Meer dan? en een race Yo, strijd in de pak die finale telefoon. parcours van Van der Bos. En pakt Jongen. hij maar in de 1 hoe winning. En hij wint zijn in van outsiders. Yo, Mij waar is Wiemen? Kunnen we hier de PC eigenlijk verliezen dit hier en dat is het team van der Bos. Yo. Hè, die hartstikke zoveel wedstrijden doen. Oh, dat is lekker. En we teruglezen bij nog een partij in de zone van winnen. Ja, dan ben je natuurlijk de grootste favoriet. Ja. Keertje in, wie ik erbij.